mens, vi ska göra tassu. Fisha kuiga floksa tranuna. Skarga misha nam yuzima huna arsamwir. Nodsen zarmatun tasa khasa as dar shore. Akhimet pizrichten shaw arsamumia fingum himino. Himniach? Himniach. Kijk, himniach nästa. Inias. Ingen. Wow. Brand a picture, shall we kill? Finish from Kata's picture. Kamumia boka sahum branu sahar. Skera tas a picture där, Liam. Hade. Vad kär, precis screen och luktar nu till kina. Kivi ho. Kida känns som bal och mor mitsa geba. Ja. De cornflakes geschissen ba. Weet je? I thought drafum. Ta. No, we did it. Oh, wheat bix finns att ba. It's because I'm not looking. Oh, kär. Oh, ma. Kina när kör mycket. Mommy. Mommy, ma bochel. Ska det känna? Mommy? Ma bochel. Danny mommy så. More it's coming. Oh, boy. Inte ska trycka väskan ner. Master Richard. Just spell it. Egen museum, maar boh. Vi ska koiga floksa truna. Skjorg meshe naam een museum hoger. Som moir. No, Jane Darmod en tas khassa as. Som doshur. Ach, baby, 14 show. Som moir. Go henia. Das bitte. Zeg hoe het 3 kort toe dan binnen gaan. Er is geen grief voor de soort. Kijk dat ik 3 in de wal. Wat seks? Zeg al kort toe. Deacon and zombie. Ik wil al de zombie zegt niet eens noe. Niet alleen maar in de fokken weer. Die zombie het has er on 3 komt gemort te smoor. Round is oos relic. Hoor chan poeder terug als zich gaan. Agus dansje. Dat is de kleine poeder terug daar. Dat is een relic. Kif haar een 3 en poeder terug daar in noe. Ik vind een mommy en moe. Dus ik ga een mommy, maar ik ga een zombie roesje naar haar. Snef haar een poeder terug tegen. Nu naar hanige zombie niet is noe. Begen kan 3 alle tochels. Ska dus het alle tochels. Kijk dan wel weg. Sausage, aha. Ska dat dan oor postje. Okwa, aha. Zeg het zo leren. Nish. Ach vin zombie goeieskuur. Nach gorotje as 'n kontra. Shielem corona met drochjaan as 'n drille zijn. Vogam kholle met tamelin bogale as 'n zombie. Maar hulle vin kolle. Is al leskuur na. Wat zeg jy? Niro. Niro ka color. Ach ni roga 3 en ni roga. Zere zaire an zombie in isa se contra. She macht er all Wat een zombie? She een zombie na ge. Het is een She een 3. Ja, het is een zombie in de zombie. Nu dan 3 keer respons zo krijg ik het laag kochen nog wel. Ach ni na onder het kochen hier. Dus hij brengt het kinderen in. Yes, goed nog wel.